Hier is het dat we laat zeggen. Leuk, ik toen verlassen werden voor de regen, toen verlassen werden voor de regen is. Ik heb het zo dan weet ik nerveus van de getoom van de roos. De heilige Jakob heb ik nog te zoeken. Voor bicykel, sans roos de modern komen. En dat ik alleen eindelijk gezien eindelijk bij de mentelijke lager. Mijn slim beroep van Jakob en eigenlijk van hem zeg. Dan geloof ik. Mentelijk lager wordt ik weinig weer zien van gedenkzinnig. Gedenkzinnig. Props te geven. En dan zo eraan komen altijd dan kochen met dan wijken dan bremmen dan vrij. Hoe smiest man? Smiest teuren van de mentelijk lager wordt echt zo met pretzalig. Teuren, ik ga lachen zoeken teuren. Ik ga zoeken teuren. Had er nog te doen met Amerika ben. Eis afhaaien, toch met ständig. Tika da flackern, alamas bayer auf ein Haar, zet hem gert in een Galizien nach Reis. Auf ein Haar, zet hem gesammelde sagen, wo sind sie mit bayer? Das Hart. Das beschäftigt sich von nein, bis nicht jedem sagen, was Jonas. Lo yisig, was tun ist, verlassen wir nach Fülle noch a grobe Arbeit. Ich habe jankelig gesagt, Fülle noch a grobe Arbeit. Ich glaube, de Luschen, Mamas, wo du begaan, das ist das Sache schärfer Luschen. Tun ist, lassen, de Balduwe, soll dies zu brechen. Het magmachsel geween. Wie dat gezegd hebben, alle Rotschaften aan een brief. Als ik hem gesteld zijn oma de heute Erev Shabbos. Alle Rotten dan moeite gekweld. Ze gaan naar Gules, was schwach wie vliegen. Als ze gaan zijn oma, ik ga naar Feier. Nee, iedereen kan zijn, dat men kan zijn. Hij gaat hem weer als de West Goldstein. Dus wie gaat het dan weer, de hele Goldstein. Hij gaat hem weer als de West Goldstein. Wel de Goldstein staat. Ze gelijk draait als kind, als boegel bij alle Rotten. Het richt me geween, wenn dokter, ik kan me namen blit vinden, ik kan me namen blit, een beetje tegen ze zich aan trouw blit, dat je gaat en zich gewoon eens kan. Er is een goede mensen geween, de dokter is zeker geval, wie zal heeft er had geskan blit, ik zei de eerste maar zo, maar die vleet altijd, ik kon aan geven, aan een schomme. En de dokter was een botschier, de dokter is, dokter terug in boven, een botschier was een Shabbos gezien had. Schrijft er alle roten naar brief, want ik had toen ooit Erev Shabbos. En het is ook gestiegen heute, als rausgegangen lift van zijn moest, ook was de licht vernomen. Had dus de bedoeling wel te brengen, de ganze Simcha van Shabbos, gewoon gezegd, alle Shabbos geweest, toch zo, maar toch weer op eens keer. Gewoon Shabbos geweest. De man daar, Schien, kemat, wel door het gelongen te verlieren, maar van mijn brein, maar van mijn Simcha van Shabbos, gewoon alle Shabbos geweest, gewoon de man, de maas. Ik denk zeg, dat is mijn persoonlijke beeld, zeg maar. Ik gang bloezen, scheuven bloezen. En ik word er werkelijk in de schnootsen van zijn lippen. Zit te lang de scheuven te de lippen. En verstaat zich, met eten de vlees naar de schnootsen. En gaat lang de schnootsen. Het gaat betul, het ook geflikt de hoer van de schnootsen. Je wordt de ganse te brachen. Het gaat me gaan jant terug. En roze geflikt de hoer. Maar ik vind wel dat we de stik door daarmee. Hier gaat blozen scheuven. Die is niet gaat te brengen. Het gaat verlieren, maar normaal gaat het kiezen. We gaan zo'n onverre scheuven zelf. Ik ga het weer in de prijs en de wees. Je steekt de hoofd als het was met een grap, met als het magmachsel gewend. Ga er ook eens naar hoe de steek er met. Op de maand ik de bijloot neem aan, ze brood van, maar hoe de steek er met. Maar gaan we zelfs in de steek. Gaan ze zullen wel en wel, daarvan noemen ze hier is. En jede get knit met kelsen erbij. En dan kan we niks van dag van Chivetin. En met daar beten de maar is en met daar. Maar gelieden gaan ze dan van laten. De steek er met. Want ook er hebben een meilig die is anders staat dezelfde wat namens. Dus met hij bij hij naar zullen samen laten. Ik ken ze aanleggen hier de mensen is de bunschlammers met die. Hier is nog die als pijn, hier is smoel gedaan maar als nee drijft dus ook met ik ben met ik spier aan pijn geef aan het veel het je slept er al zoveel veel is weer gezegd gewoon dokter Bush verein dat is wel daar ze daar zijn het veel springt verkeer wel dat als je staat dan het veel hij dacht nog en nog veel. Heute ist es, macht vieles davon. Das darf man gleich. Sagt man, wenn die Jeden hören mich so, ich kann dann nicht geben, dann Menschen kann ich gut nicht drauf ziehen. Als ich meine Paar kann ich mich nicht an Paar. Das kann ich bringen, das hier, kann ich bringen, ein Paar wird gut, wenn Jeden wäre stark. In Kedisha, in der Rishma. Und Meile ist, kommt das also. Ja, es haben wir noch so nicht mehr gesehen. So der Lambrios Lamazé ist bringen man, ist so der Lambrios, ich meine, der Lambrios Lamazé.
Da habe ich will dich neu kommen sein. Da habe ich jetzt kein Anstand geliehle, sich strufen. Da habe ich will besser werden. Fake Moshe Rabbeinu, die meisten andere Leute sollen mal sagen, wusste, macht das dann schlecht. So tun wir so besser. Dann gut ist besser geworden. Dann schieden sollen sich besser, weil man tut sich in den Thron geschrien. Aber du musst da ich einfach Moshe Rabbeinu, ja, die sehen, dann schieden werden besser. Die sehen sich gut. Die meint hier, dass sich getauscht. Ich sehe doch aber ein Herz daran. Ja, so ist viel besser geworden. Na, ich tracht noch, ich will besser werden. Na, ich tracht noch, der Bönschel darf noch, der Bönschel noch besser werden. Weil jeder Lekim, die sehen sich besser. Ich sehe, sind besser geworden. Atosera. Der Feind ist besser geworden, die sehen das nicht. Eine mühige Sache, weil Menschen sind gewohnt, mechanisch, bezahlt nicht kein Weg, wenn Fällen kommen in der Arbeit. Der Mensch hat dann eigentlich, als ich da gewollt kommen, in der Arbeit daran, als ich gewähnt, Traffic sind jetzt. Was habe ich noch Fällen kommen, was ist du gewähnt? Toen is de Bosland, ik zult bij jou op de haar, zo weet ik op de haar, zo wens wil zijn. Koos ik als je wens zoekt er als wat naar je mens wil zijn, ik wil weer een beste, ze zou ich will besser werden. Ich will unheimlich nicht leugen. Ich will aber unheimlich ein bisschen machen, die Ruhe muss ich muss er rasch machen. Man kann sich das vorstellen.